Vaak wordt aan mij gevraagd, Boudewijn, hoe maak je nou een liedje? En dan pak ik mijn gitaar en dan begin ik net zoals nu wat te tokkelen. En dan zeg ik, nou, waar zullen we het over hebben dan? Als ik een liedje zou moeten maken vanavond. Behalve de liefde. Heeft u al een onderwerp bedacht? Een eekhoorntje. Een eekhoorntje? Kijk, een prachtig onderwerp. Ja. Want vaak zeggen mensen toch andere dingen. Ik vind het heel leuk, een eekhoorntje. Onlangs liep ik door het grote bos, het bos van Amerongen. Daar mogen de hondjes echt niet los, ik heb het ook nog nooit bezongen. En wilt misschien wel weten waar het grote bos dan is, dat er ligt achter het plekje doren en je ziet er wel eens een eekhoorn. En die loopt dan los, die loopt dan los, zachtjes over het bos. Maar het was een koude winterdag, je zult het niet geloven. Het vijver lag bevroren, bevroren van onder tot boven. Toen dacht ik heel bevroren, is dit een plekje, is dit een plekje? Is dat ondanks al dat ijs nog een plek voor een eekhoorn? En de rempel, daar kwam knabbel, daar kwam babbel tevoorschijn. En ik sprak ze even aan, vroeg ook gewoon wel naar hun naam. En ze zeiden, ik weet het niet precies, maar ik heb je horen zingen in de bibliotheek van Utrecht over eekhoorntjes en dat als hoort die. Wat vind je dan? Tot slot. Heeft u iets in gedachten? Nee. Nee, kan ook hoor. Dat is de neus in het Frans. Hè, dus. Oh, ja. Maar ik vind het neus, dat gaat het. Nee, eekhoorn vond ik zo geweldig. Een vrouw? Of haast, is dat wat? Haast, haast. Haast vind ik een goed onderwerp. Kijk. De nutteloosheid van haast. De nutteloosheid van haast. In het Frans. Wat? In het Frans. In het Frans, in het Frans. Voilà. Treffiet, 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 treffiet. A grand vitesse. Ik heb zo'n haast, ik heb zo'n haast, ik heb zo'n haast. En waarom ik zie een riet? Zeg een Française, een hele leuke meid. Ga ik achteraan en daarom heb ik wat stappen meer gedaan. Ik heb zo'n haast, ik ben grand vitesse. Ik wil mijn dorst vanavond nog lessen. En als het kan, even met die griet. Viet, viet. Ik wil vanavond mijn dorst nog lessen. En als het mag, een grand vitesse. En daarom weet je dat je mij zo ziet. Het komt alleen maar door die snelle. Door die snelle. Maar hele mooie griet en anders niet.